Nou, het was altijd een heel gezellig sfeertje. Dat was super leuk. Het is gezellig en je wordt er ook nog eens fit van. Dat zijn al 50 jaar de belangrijkste ingrediënten van de Leidse Zwemvierdaagse. Ook dit jaar trokken zwemliefhebbers 4 avonden lang baantjes in het buitenbad van Zwembad de Vliet tijdens het evenement dat mede door corona in gewijzigde vorm plaatsvond. Nou, de naam was anders, of is anders, Leidse Zwemwaterweek. En dat betekende dat we op 2 plekken dingen organiseerden. Waar normaal gesproken op 2 plekken de zwemvierdaagse gezwommen werd, hadden we nu in de zeil workshops overdag. En hier hadden wij bij Zwembad de Vliet, waar we op dit moment staan, hadden we 's ochtends hadden we een recreatieve triathlon. En 's middags of 's avonds hebben we gewoon de zwemvierdaagse zoals die eigenlijk al traditioneel na bijna 50 jaar gezwommen wordt. Je moet 4 dagen zwemmen en wij organiseren het over 5 dagen. En in die 5 dagen moet je dus 4 keer zwemmen en dan moet je 4 keer 10 baantjes van 50 meter zwemmen. En daarmee heb je aan het eind van de week 2000 meter gezwommen. Ik heb al 45 keer meegedaan. Nou, het is gewoon heel gezellig, een sfeertje. En zeker omdat ik hier al 45 jaar zo'n beetje aan het bad sta. Dit is mijn tweede keer. Vorig jaar kwam dit langs en toen dacht ik, nou, is leuk. En nu heb ik iedereen meegetrokken. Hoe was het? 4 dagen zwemmen. Leuk. Dat heb jij een mooie medaille gekregen. Ja. Laat hem eens zien.